Het is 1996. Het jaar waarin de Nederlandse volleyballers een gouden medaille winnen op de Olympische Spelen. Marco Borsato de ene naar de oren hit scoort. En Skier Mozeeg opschrikt wordt door de arrestatie van de politiecommissaris Landzee. 1996 is ik het hier van de Toertocht door Ries op IJsselmar. Organiseren door IJsclub Eensgezindheid uit Starem en de IJsclub van Enkhuizen. Een tocht die het mooi begon, maar volslijn uit de hoorroen. Jot de Roos en Pieter Visser, bestuursleden van de Staremer IJsclub, zijn op 4 februari 1996 nauw belutsen bij de organisatie van de tocht. Wat is dit dan? Dit is de skelter. Hier hebben we maar deze hebben we de oortocht dient. En hier hebben we een kar, hier hebben we erachter met takken. Ja. En we hebben die reden maar die er bij. Die is sneuveld. Maar die kwam bij wij het IJsselmar oorgaan. Maar deze skelter en die oren. Dit is nou het reglement hier te maken, maar dat is in de loop der jaren net helemaal verscheerd dus. Maar dat ken je ja, die bon. Kun je nog een beetje omschrijven wat er stier? Deelname op eigen risico. Tot 16 jaar onder begeleiding. Sluiting om 5:30. Ja. Nou, veel succes. Dit is hier reglement toertocht en Enkhuizen staan nu en dit is iets. Volgens de takken. Volgens de takken, ja. Volgens de takken. Dat is het. Pieter en Jot hadden 2 verschillende verhalen hoe de dij. Beiden stien ze op een oorplak. Pieter maakt duizenden keren een stempel zetten bij de start, wilst Jot jel bij de IJsselmar zit te posten bij een weg. Een paar dagen voor de tocht zet Jot met 5 oren de route uit. Het weer mooi waren, maar het weer wat diezig, het weer wat het echt heel helder weer net. Nou, dan hebben we midden op het IJsselmar meetjes een bakje koffie dronken en zo. Nou, het weer zo mooi, de ijsberen aan het rusten, dat werkelijk weer. Ja, hè? Ja, schitterend. Dat weer het allermooiste van alles, vond ik. De allereerste keer dat we die oortocht maken. Ja. Hier, prachtig. Mogelijk, hè? Nou, deze die hebben we door mooi hand op het ijs. Nou, in Enkhuizen en de prik, je pijl ligt te dik mooi met het ijs, hoe dik dat ijs alweer. En die bij de jongens Agen en Alex hier die stak bij hun en dan sloegen ze het ijs om van op het wel vertrouwd weer. De ijs is ongeveer 30 centimeter op cement. 30 centimeter. En bij kistwerken wordt het nog volle dikker, want er wordt elke keer door elkaar heen geschoten. De organisatie rekent op zo'n 3000 deelnemers. Maar ik mij toch het mooie waar, lijkt de stream reetrieders net op te droegen. 40.000 reetrieders melden haar bij de IJsselmar. Want elke nieuw wil de tocht, die het voor het laatst uitschreeuwen wie een jongetje 63 meimeidje. Morgen draken die van Johan toen we de eerste keer al. En ze zeiden, ja, we gaan Johan over zo'n wel los. En ja, het is mooi waar zo. En de eerste die woorden tunnel voor. Ja, we zeiden, je moet naar één waasje, want dan moet de boel eerst even kleren hebben. Nou ja, wij wisten niet net hoe dat kwam. En toen kwamen we in, maar we om en toen zeiden we, ja, nou kan het wijzen. Ja. En en de meesten die kwamen, maar we hadden wel een heel groot parkeerterrein daar, dat zo aan, daar op een najachthaven daar. En er komt nog 400, wel meer dan 400 auto's op. Ja, nou, we zijn dan aan de bermkanten en bij de CD wordt langs, nou, zijn een halve dik makkelijk. Ja. En de trein die zo extra rijden met bussen, nou, dan zullen ze erheen brengen. Maar ja, wat bleek nou, het weer verschrikkelijk wat er auto. Ik heb nooit zoveel auto's jongen. En die meesten die kwamen hier met benen wijn en slitjes met benen erop. Ik snapte er ook al helemaal niet van. Maar en keusraad. En keusraad en die hoort je niet van mogen. En die hier in het rijden, maar dat moest dan zo op het ijs. En als je dat hebt en dat weer het probleem weer. Die hebben hele goede rieders, ja, die hebben een gang aan de kogel. En die doden zuiver, die minder goeien weer omzuiven. No? Dus dat ding kreeg ik. No? Dus, en het grote probleem weer de mensen die stapten oorlog op het ijs. Bij Treekleven en bij Laaksem. No? Ze willen het houden. Nee. Ja, die mensen hier een reis maken. Nou, en ja, wat wil je dan? Als je er hier binnen en je hebt misschien wel komen braaf maar waai. En dan... ja, wol je direct op. Nou, wol je direct op. Dan hoor je het mooi.
Bij 12.000 officiële deelnemers stopt de organisatie de inschrijving. Maar de meesten binnen net zin te houden en al gauw vallen de eerste verwoen. Dat tal zal uiteindelijk oprennen naar 40. Natuurlijk het drama, vooral ik wie is dat er op een gegeven moment IND-gang is. Ja, maar dat zijn de reden dokters achterom een vlak in de buurt. En die dokters hier niks dat hier voor de door van het ziekenhuis gebeuren kan. Want ze zijn, ja, die man, die weer gewoon te rijden. Wat gebeurde er dan? Ja, ik heb het zelf persoonlijk niet mooi maken gelukkig, maar... Hij is iemand aan jongen ook, en dat weer een op- en top sportman hij gehad. En hij kwam van Skellinghout. Ja, Skellinghout, ja. En hij zaken er samen in elkaar en die. En ja, toevallig ried er een chirurg of een internist die vlakbij. En die had er direct reanimeerd en alles. En mensen zeiden ik al, ja, dat ken. En ja, die melding kreeg ik toen ik terug. En nou, bij de centrale telefoondienst, nou, de van Willy. En nou ja, toen raakte bij ons dus die auto's wat meer trottoirs en zo. En toen konden wij het net maar onder, of net onder, maar toen hebben wij de hulp geroepen van de Rode Maatsen. Het plak van de stad leidt er nou verlitten bij. Doet iets wie strandpaviljoen de Potvis het zenuwcentrum van de crisis. Ja, kort had een foto genomen, ja, super. Het is prachtig mooi. Het is echt, ja, het is niet helemaal helder, maar het is wat diezig. Het is schitterend. We kregen alles over ons heen, en daarom hebben we deze brieven en alle van de mensen gekregen om ons wat te steunen, zeg maar. Zo, hier het gemeens het hier uiteindelijk dit verzoen dat er zoveel mensen kunnen bouwen zo, ja, dat is gewoon overrompel uiteindelijk. Dat is niet te keren. Ze gingen overal iets op, dus ja. Maar met de KNSB zei dat je eigenlijk verantwoordelijk wie en dat ze een chaos wie. Nou, ze wisten zelf wel hoe het zit eigenlijk, maar dat zijn ze wel. Achterna, later hebben we wel een reactie gekregen dat het toch wel wat mooi voelt. Maar ja, dat weer de eerste reactie van hun al, denk ik. Nou, ik denk dat het niet meer te organiseren is. Omdat in verband met claims, die worden daar in alle gedrechtskleren met claims en zelfs de 11 stedenbestuur, die begint ik al, die heeft ik al uiteindelijk een probleem mee. Die moet zich al vertekenen. Ja, ze staat er wel, dan moet ze tegen. Ze willen gewoon indekt wijzen, dat ze letterlijk geen tramelanter omkrijgen. Dus we kunnen eigenlijk zeggen, 96 wie een historisch in alle opzichten. Nou, het begint er wel op te liggen, denk ik. Denken we nou wel, ja. Ze staan er gewoon, ja. De dag zelf, of zo, hoe komt dit nou? Maar nou later zegt, oh, het is toch wel redelijk goed doen toch eigenlijk, no? Ja. En nice maakt nou. Nee, dit is een echte belevenis, je maakt het nooit weer mooi. Nee, je maakt het nooit weer mooi, nee. Ja, dat kan wij vertellen, maar...